Ik neem jullie mee naar 24 maart 2008. Er gebeurde iets bijzonders. In Amsterdam, bij Ajax, was een speler die in de kleedkamer van een andere Ajax-speler 150 euro heeft gestolen. In de kleedkamer, uit zijn portemonnee. Dat is erg. En die is op staande voet ontslagen. Dat lijkt mij terecht. Als iemand, je moet elkaar kunnen vertrouwen. Als jij uit iemand zijn portemonnee had, wegwezen. En toen vertelde hij zijn verhaal. Hij zei, nou, zit hier wat er echt gebeurd was. Ik heb wel 150 euro genomen. Maar die andere speler, we hebben een kaartspelletje gehad, 3 maanden geleden. En ik heb 150 euro van hem gewonnen. En hij wil het me maar niet geven, al 3 maanden lang. Elke keer als ik het vraag, dan zegt hij van, ja, ik heb portemonnee niet bij me. Of ik heb niet genoeg bij me. En hij wil het gewoon niet geven. En toen zag ik toevallig zijn portemonnee liggen. Toen heb ik mijn 150 euro eruit gehaald. Dat is alles wat ik gedaan heb. Dat is toch een ander verhaal. En toch is hij op staande voet ontslagen. Toen dacht ik, nee. Die trainer, die had tegen die 2 spelers moeten zeggen, probeer elkaar de fout te vergeven. Ga met z'n tweeën nu in een kleedkamer. Kom op, met z'n tweeën. Ik had het wel willen zien. 2 van die omhooggeschoten jochies, weet je, van die macho's. Weet je, in een kleedkamer met z'n tweeën. Tot de een zegt van, nou, ik had het ook niet moeten doen, sorry. Ik vind dat ik recht heb op 150 euro, maar ik had van je portemonnee af moeten blijven. Hier heb je het terug. En dat die andere hem aankijkt en zegt, nee man, ik heb je 3 maanden heb ik je aan het lijntje gehouden, je hebt gelijk. Sorry, zand erover, oké? En dat ze elkaar aankijken, hand geven, even huggen, weet je wel, zoals voetballers kunnen. En dat ze elkaar de fout hebben vergeven. En ze gaan weer lekker trainen. En bij de eerstkomende wedstrijd van Ajax is er iets bijzonders tussen die 2 spelers. Op een bepaalde manier hebben ze elkaar een fout vergeven. Er is weer een nieuw vertrouwen tussen de 2 jongens, een soort band. En je ziet het op het veld. Je ziet dat ze makkelijker elkaar weten te vinden. Ze zijn meer met mekaars spel bezig dan met hun eigen spel. En langzamerhand dringt het bij heel Ajax door dat teamsport betekent dat je niet zelf zo goed mogelijk voetbalt, maar dat je probeert anderen zo goed mogelijk te laten voetballen. En dan zie je dat 10 andere spelers bezig zijn om jou zo goed mogelijk te laten voetballen. En het werkt. Ajax scoort steeds makkelijker en ze winnen, ze worden landskampioen. Ze komen in de Champions League komen ze terecht. En Ajax wordt het eerste team ooit in Nederland die een heel seizoen lang geen enkele rode kaart krijgt. Omdat ze het gewoon niet meer nodig hebben. En de beelden van die 2 jongens die elkaar huggen in de kleedkamer gaan de hele wereld over. En daarmee is homoseksualiteit in de voetbalsport een bespreekbaar item geworden. En andere spelers van grote teams willen bij dit Ajax voetballen. Van Barcelona, AC Milan, die bieden aan om bij Ajax te voetballen voor de helft van hun salaris. Maar de trainer zegt, nee, dat doe ik niet. Ik heb vertrouwen in deze jongens. Hiermee gaan we verder. En ze staan in de finale van de Champions League. En een van de Ajaxiden scoort 2 minuten voor tijd het waarschijnlijk winnende doelpunt. Hij ramt hem in de kruising. En hij is euforisch. En normaal gesproken zou hij juichen. Normaal gesproken zou hij op zichzelf wijzen, naar de tribune toe gaan, de eer opeisen, naar de camera's toe gaan. En hij doet het niet. Hij ramt hem in de kruising en hij draait zich om. Hij bedankt zijn medespelers en dan beginnen ze allemaal tegelijk te juichen. En dan gaat een golf van kippenvel door het hele stadion. En vanaf dat moment heet dat het nieuwe juichen. En voetbal wordt weer die schitterende sport die het altijd geweest is. Omdat 2 mannen elkaar een fout hebben vergeven. Dat zou mooi zijn, hè?